De ski on Hotel Anne Klaar op de Jouwer troch het Karbidkanon is grutter als je er tocht wie. Er gaat net alleen nog om stikkende ruten, maar ook de casino binnen vernield. En apparaten zitten vol mooi glas. Verslagjouwer Arjen Bosselaar is op dit stuit op de Jouwer. Ja, Arjen, wat kist vertellen hoe die skiën? Ja, Antine, ik sta hier in de lobby van Hotel Anne Klaar en de kist misschien achter mij zien het ruut, dat is totaal kapot. De casino binnen er echt totaal uitslaan. Aan de andere kant kist zien de stiepen van het dorp. Er worden hier de aankomende dagen bijna continu blomkes aan met alle wensing van sterkte. We hopen dat je meer doorheen komen. Alle stiepen we doen. Maar ja, die ski is toch wel grutje. Want werd het eerst lieken dat het 20.000 euro aan ski onder ruten wie. Ja, die letter wel blikken dat het eigenlijk volle meer wie. En we hebben een middag met Anne-Claire Anker, de namenjouster en eigenaar van het hotel, hebben we een rondje maken om te zien wat die ski nou exact al hier is. Ja, kijk, hier ligt ook nog allemaal glas. En we hebben dus al schoongemaakt, hè? Met 8 man ongeveer. En nog steeds ligt overal glas. Ja, en ook kijk, de vriezers. Dit is dan een vriezer. Nou, die is nu helemaal leeggehaald, want alles is eruit geklapt. Dus alles wat erin zat is gewoon eigenlijk bedorven, evenals de koelkast het ook bij is gebeurd. Er staan nu nog wat spulletjes in, maar ja, dat is zoals chocola. Nou, dat kan je dan nog bewaren. Maar ham en kazen, want al het beleg van alle gas stond er ook gewoon in. Dus dat hebben we allemaal gewoon melk, yoghurt, hier ook ijs, vruchten die door de milkshakes heen gingen. Alles is gewoon weg. Want het is eruit geklapt en het doet het niet meer. En het is bedorven. De stoppen waren gesprongen? Ja, ook. Ja. Kijk, hier bijvoorbeeld ook in deze kamer. Hier is gelukkig met de ruimte zelf is er niks gebeurd. Maar bijvoorbeeld de ventilatie is uit het plafond komen zetten. Door de druk. Het is gewoon luchtdruk in de badkamer is zo eruit geploft. Dus dit zijn van die dingen. Nou, deze ramen zitten er nog in. Maar alle ramen boven, ja, die werken niet meer. Die willen niet meer dicht. En weer niet open, omdat ze gewoon door de luchtdruk zo eruit zijn geknald. Alles ontwricht. Ja, dat is het verhaal van de eigenaar. Er is al een crowdfundingsactie ondergang. Hoe zit het daar eens mee? Nou, er zijn eigenlijk 2 crowdfundacties. Eén ten behoeve van de eigenaars van het hotel. Die stond nu op zo ongeveer 2400 euro. Er is ook nog een tweede crowdfundactie. Die is opzet om de Mali te stipjen die het haar melden hebben bij de politie. Er zijn 12 van Mali die zeggen, nou, dit hebben wij die en je wien wij verantwoordelijk. Die zijn, dit willen wij graag waarom betalen aan de eigenaars. De crowdfundactie, de tweede, die is eigenlijk voor hun bedoeld. Om hun te stipjen. En die staat inmiddels op 24.000 euro. Burgemeester Veenstra, die kwam ook bij het hotel Del. Wat weer zijn reactie? Ja, burgemeester Veenstra is hier al een paar keer geweest de afgelopen dagen om een het onder de riem te steken bij deze ondernemers. Hij was hier in de Nijensnacht bij Gleeks ook direct bij. Ja, hij heeft zelfs nooit gedacht dat hij nog een keer in actie komen moest voor een karbidkanon in het centrum van de Jouwer. Hij zei het is goed dat de Mali haar melden hebben bij de politie. Maar ze zei er ook, ziet misschien een dag langer door en dan zien we ze wel oppakt, want er zijn genoeg aanwijzingen om te zien waar dit wienen. Burgemeester Veenstra zei het is prima dat ze haar melden hebben, maar daarmee is de kous voor hem net oud. Ook al hebben ze dus onjoen dat ze graag eens een keer vergoed willen. Toch zei de burgemeester, nou, ik wil graag het onderzoek van politie en het ministerie afwachten wat je nog verder achterwaai komt. Want het is net zo dat je hier samen de ruut knallen kunnen maar kabiet, dat je vervolgens deze kennen hier is 40.000 euro en daarmee is het dien. Dat zeker net, zo zei de burgemeester. Arjen, bedankt der vanuit de Jouwer.